De meest ingewikkelde groepstructuren vind je bij statenvormende insecten, zoals bijen en deze wespen. In een wespenstaat leven veel dieren dicht op elkaar. Mieren horen tot dezelfde groep insecten als bijen en wespen. De samenwerking en taakverdeling in zo'n insectenstaat gaat zo ver dat de individuele dieren volledig ondergeschikt worden aan het algemeen belang. Werksters zijn onvruchtbare vrouwtjes. Bij deze bulldogmier leggen de onvruchtbare vrouwtjes wel eitjes, maar er komen geen larven uit. De werkster gebruikt haar eigen eieren als voer voor de larven die uit de eieren van de koningin zijn ontstaan. Een insectenstaat kent zo'n hoge graad van samenwerking dat de leden apart niet eens zelfstandig kunnen bestaan. Insectenstaten zijn al duizenden jaren bekend.